nieuwe tv-serie. Weer moet er dit jaar de ketel in. Kent jij zelf even voorstellen? Ja, dat ken ik wel. Ik ben Marion Koopmans. En ik werk aan virussen. Dat is waar je vragen over had. Dus, en dat doe ik in Rotterdam, in een laboratorium. Daar hebben we van alles en nog wat onderzocht aan het coronavirus. Als je aan stel denkt, wat denk je dan aan? Als ik aan stijl denk, aan de Maas. Ik vind de Maas zo mooi. Ik ga altijd even naar de Maas toe als ik in stijl ben. Want mijn vader en moeder wonen nog in stijl, dus als ik daar kom, ga ik altijd even kijken bij de Maas. En als het, want nu pas geleden was het water heel hoog, geloof ik. Dat vind ik altijd heel mooi om te zien. Dan ging ik altijd even kijken. Komt zich nog veel in stijl? Nou, niet zo heel veel, maar wel, ik kom dus bij mijn elders op bezoek. Dus eindelijk keer in de maand, 2 maanden, zoiets. Was je pas geleden in China? Ik was in China, dat door de eerste, je weet wel wat de corona is? Het virus, ja hè? Omdat hij door voor het eerst gevonden is. Dus de eerste mensen die het hebben gekregen, dat was in China, in een grote stad, in Wuhan. En daar ben ik geweest om te kijken of we misschien nog kunnen uitvinden wie dat is gegaan, waar dat vanaf is gekomen. Wanneer is het coronavirus echt weg, denkt u? Echt weg? Ja, ik weet eigenlijk niet of het echt weggaat. Maar ik denk dat het wel een soort virus wordt waar we niet zoveel last meer van hebben. Ik denk na de zomer. Na de zomer. Dat is nog wel echt, nog best wel lang, maar ja. Dat is nou eenmaal zo. Ik denk, dus zo met richting Sinterklaas en Kerstmis, dan is het wel, denk ik, weer wat gewoner. Hoort zich nog veel dialect? Nee, niet veel. Alleen als ik mijn vader en moeder bel. En mijn zusje en mijn broer, dan praat ik nog dialect. Maar ik woon nu in de buurt van Utrecht en dan praat ik gewoon, ja, dan praat ik Nederlands. En in mijn werk praat ik veel Engels. Kent tegen kerstgericht in stijl? Jazeker. Dan ben ik daar geweest. In de straat waar ik woonde, daar was achter in de straat was een grote garage en daar hadden ze de duivelswagen met de drakenwagen, hadden ze er altijd staan met vastenavond. Dus daar gingen we heel daar kijken als kinder. Want het is een hele mooie wagen, hè? Dat is denk ik nog steeds hetzelfde eigenlijk. Vind je dat ook mooi? Ja. Niet akelig? Nee. Wel grappig. Ja. Ja. Nee, maar ik ben ook wel dakker bij het ketelgericht geweest. Dus ik weet wel wat het is. Wat vindt u ervan dat mensen zich 1 keer in de 5 jaar op ludieke wijze laten verantwoorden? Met het ketelgericht bedoelt je, hè? Ja, ik vind dat wel leuk. Ik heb nog wel eens gezien, ik geloof dat toen de burgemeester in de ketel moest. Ik weet niet meer waarom. Toen was ik zelf, denk ik, net zo oud als jij.
En toen zag ik door die bijen nog eruit steken. Dat vond ik toen wel spannend, maar ik vond het ook wel leuk. Wie vindt u een goede kandidaat om nou te nomineren? Ja, wat mij betreft het ganse virus natuurlijk. Hè? Hup, alles oppakken, in de ketel ermee en weg ermee. Hè? En dan kunnen we stoppen met beeldbellen. Is dat geen goed idee? Zo handig zien, hè? Moet je me dat voorstellen? Ja, kunt je dat even nog tegen de rechters en de rechters vragen? Ja. Lijkt me geen goed idee. Joe, dag. Jo, Doei. Kijk, dit is een leuke verlichting. Zullen we je aanbellen? Oké. Wil ik wat vragen? natuurlijk. Wilt je buiten blijven of wilt je binnenkomen? Ik wil binnenkomen. Nou, gezellig. Kom binnen. Waar ken ik dich van? Nou, de mensen uit Stijl, die wonen al bijna 40 jaar op Stijl. En toen we een jaar of 10 hier woonden, zaten onze kinderen ook op de schallen. En toen leerden we steeds meer mensen kennen. En toen vroegen ze me ook of ik weer de wijkraad wil komen. Misschien heb ze er wel eens van gehoord. Ja. En toen ben ik voorzitter geworden van de wijkraad. En toen leerde ik heel veel mensen kennen. En mensen leerden mij ook kennen. Dan hadden we vergaderingen, dat noemden ze openbare vergaderingen. En we deden allerlei dingen in de wijk. En ik ging ook heel veel naar de Schalm toe. Dus ik was ook voorzitter van het schoolbestuur van de Schalm. Dus daar kende ik ook heel veel mensen. En dan leerde ik ook veel kinderen kennen. En dan was ik oppasmoeder. En ik gaf ook les aan mensen die hier op Stijl woonden. Gymnastiekles. Dus daar kende ik ook wel veel mensen van. Wie staat in de ketelmot? Ik heb er heel goed over nagedacht. Ik heb eigenlijk 2 mensen. We beginnen met Eine. En dit is eigenlijk iemand die heeft heel veel leuke dingen gedaan voor grote mensen en voor kleine mensen op Stijl. En mensen gingen ook heel vaak naar hem toe. Dan zouden ze denken, waarom moet hij in de ketel? Maar hij heeft heel veel leuke dingen gedaan, want we gingen heel vaak een ijsje eten. Er kwam een ijssalon. Wist je toevallig waar de ijssalon was? Was hier een ijssalon op Stijl? Ja, wist je dat? Waar was dat? Hier bij de vriendenkring. Dat was bij de vriendenkring, ja. En dan gingen we ook vaker naartoe, dan gingen we met grote mensen naartoe en natuurlijk met ook onze kinderen gingen we daar naartoe. En het viel me op dat er heel veel mensen waren. En we vonden dat heel leuk voor Stijl. Het was prachtig weer, dus dat waren allemaal hele leuke dingen, vonden wij. En toen in een keer was het september en toen dacht ik ga je gezellig een ijsje eten. Want er was een heel groot terras. Een terras, weet je wel wat het is, hè? Een grote overkapping was erbij. We konden lekker zitten en toen was alles weg. Ik denk, dit was hartstikke mooi weer. Ik denk, nou waarom is alles weg? Ik wilde nog een isje eten. Er waren wel wat wespen af en toe. En toen dacht ik, nou Nino, dat vind ik niet leuk, want er was Nino, met ook de achternaam, Nino Venetia. Dat klinkt ook als de naam die ook in de ijswereld wel bekend is, Venetia. En toen vond ik het helemaal niet leuk en toen heb ik Nino opgebeld. En ik zei, ik vind het helemaal niet leuk dat het terras weg is. En ik vind dat die durm in de ketel moet, dat hij dat de volgende keer niet wegdraait, dat we nog veel langer op dat terras kunnen zitten. Nou, dankjewel. Nou, dankjewel. Heel leuk dat je gekomen zit samen. Ik heb ook een kleine verrassing. Wil je ze uitzoeken? Zak me helemaal vol. Nog pindas nog nooit gehad. Nou, stop ze maar in. Alles pakken. Wow. Hallo, Hallo. dames en heren. Wil je dit wat vragen? Mag je me wat vragen? Natuurlijk mag je me wat vragen. Maar zullen we dat anders binnen doen? Dat is een beetje koud die boete. Ja? Oké. Oké, kom maar lopen mee, Vuur. Ja? Hoe kennen we dich van in Stijl? Waar kent je me van? Ja, Jeroen Hutjes is mijn naam en ik ben fysiotherapeut. En we hebben in Stijl een grote praktijk, Functio. Daar zult je me van kennen. En mijn dochters die zitten ook op de Schalm, wat jij volgens mij ook zit, of niet? En Lotte is de jongste en Jolijn. Dus misschien kent dat je me toch een kind. En wie wil dich in de ketel?
Weer ik indikeer ik vind de grote baas van de gemeente, de burgemeester. Kun je aan berunnen? Waarom? Nou, eerst de grote baas en ik vind dat de wethouders die over het verkeer gaan, dat de door maar eens goed over moet gaan waken, want hier in Stijl, de toegangsweg hier in Stijl, de Remunse weg, daar hebben we zo hard gereden al jaren en sinds het die rotonde er ligt, heb ik het idee dat er nog harder gereden wordt. En vorige week volgens mij heeft er nog iemand er een schaam van gemaakt, is er overheer gereden. Dus de Remunse weg, daar moet je wel eens een beetje veiliger weer en ik vind dat ze het mooie dorp Stijl, wat in Venlo leed, dat ze er wat rustiger binnen moeten komen, dat ze er ook van kunnen genieten. Daarom wil ik dat de burgemeester goed normaal denken en niet in de keer terecht moet komen. Ja? Oké, dankjewel. Alsjeblieft.